doe. Moet je pas. Dit is net. Boot. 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 We hebben nog eentje. Ik doe nog een keer pang. Doe nog een keer pang. Bam, met je bam, met je bam. Knijpers. Zijn ze allemaal op? Is dat het? Hey. Zijn ze allemaal op? Ja, heb ze allemaal op. Oh, hier is nog eentje. Hier eentje. Hier deze. Oh nee, daar, die. Deze heb je nog. Bam! Doe dit. Doet het dit. Doe dit niet.